wil altijd weten wat weten. Hoe zit dit en hoe komt dat? Ik fiets de vrouw in droom maar vragen. Antwoord krijg ik alle dagen. Willen je met weten wat weten? Zocht dan gauw naar weet wat. Weet wat. Hoi, ik ben je Joet Incubaat van groep 3, 4 en 5 van de Rijnbouwheren. Stel je de wit wat vraag. Ik zeg wat je net zeggen en de kleur is rood. Geeske? Is het te door? Nee. Is het versie van dat famke daar? Ja? Nou, wat ben ik toch goed. Maar daarvoor ben ik je net. Want Jim heeft je de wit wat vraag. Vertel. De Rijnbouwer heeft zo'n kleuren. Maar net alle kleuren zitten in een Rijnbouwer. Bijvoorbeeld brunet. Hoeveel kleuren zijn er eigenlijk? Nou, die vraag die sluit mooi aan op het speeltje wat Jim ze krijgt spelen. Hoeveel kleuren binnen er ijs? Ik denk dat er een heel soort kleuren binnen. Zie we de kleuren stellen die we hier in het lokaal vinden. Maat je maar eens heel zachtjes stellen en als je hem weet hoeveel kleuren er binnen, maat je mij dat maar vertellen. Zo, dan hij hem al die de kleuren telt. En hoeveel kleuren hij hem telt? 25. 16. 18. 20. Dan zie je al hier horen getallen. Dus de een heeft meer kleuren, zo'n als door. Kleptop die moet dus maar even helpen. Ja. Kleptop. Hoi. Hoeveel kleuren binnen er ijs? Hoi, Marieke. Wat zegt de kleuren uit? Kildres, Bab Wienstra, Burkert en Protte, mijn kleuren. Der mast hinnen, Marieke. Oké, Kleptop. Weer wen het. Babs. Babs, ben het in, wijs, warm. Galerie, de verbeelding. Warren, 2, 5. Op naar wijs. Bedankt, Kleptop. Nou, dan zal ik nog even een foto van je maken zien. Hoi Marieke. Hoi. Marieke. Hoi. Hoi, ik ben Babs. Ik ben Marieke. Hoi, wat Hoi. leuk dat je er bent. Ja. Ja, herstel even om die hinders, jongen. Ja. Ja. En een hele soort verschillende, hè? Ja. En welke vies je nou het mooist? Nou, ik vind ze al eerder heel mooi. Maar die twee vind ik heel mooi. Kerst ik uitlezen waarom? Waarom is die de mooiste vies? Ja, nou, ik vind ze wel fleurig. Fleurige kleuren en zo.
Ik kan duidelijk zien wat erop staat. Ja, want wat sjost al hier? Huizen en bjem, bootjes. De zinnen. Ja, Hey, en wat denkst je als het zo sjost? Op welke van die twee schilderijen zou nou het warmst wezen? ik denk op die reden. Ja, hè? Een reet, dat zijn hele mooie warme kleuren. En Ja. geel en blauw is een beetje koelig. Ja, Zo sjost met de kleuren heel belangrijk binnen. Dat dacht wat mij die. ja. Want zoals dat schilderij, wat sjost je daarin? Tja. Nou, eigenlijk net zo volle. Net echt iets. Een hoes of zo. Ik Nee. zie er eigenlijk niks zien. Nee, het is meer was er bij Fields, hè? Ja, En dat komt ook wel een beetje door de kleur. ja. Want die daar is volle donkerder. Ja, die is wat somberder. De Fields is een beetje somber ja, terug. Ja, omdat er zwart in zit. En, Ja. ja, donker. ja. En die ben ik weer heel oors, hè? Die ben heel precies schilderen. Ja, die ben ik heel mooi. Ja, de kist de hele lietse dingetjes, kist al je goed zien. Ja, het skaat. Ja. En als je nou kiezen mocht van welke is bij dat thuis of op een kamer hebben Ik denk die. Ja. De blauwe. Vind je die kleuren het mooist? Ja. Ja. Die vind ik ook heel Of mooi. fleurig. en, Ja. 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 Mooie kleur. Daar was je wel blij van. Ja. Ja. Nou, zo sjos, maar dat kleur, dat docht een hele soort mij die. Ja. Was er soms fleurig van, of verdrietig, of somber. Moest je me eens voorstellen hoe de vrouw eruit zijn, soort er helemaal geen kleuren wezen zoen. Ja. Oh, dat is wel heel saai. Ja. Een wraad zonder kleur is net alleen nog saai. Het is echt nog eens gevaarlijk. Maar het volle beter opletten. Voor een reed stopjocht, maar stop je. Maar is het nou reed? Of is het grien? In een zwart-witte wraad is het moeilijk om iets te vinden. Zo het fototoestel van Marieke? Ah, gelukkig. Zonder kleur zocht het de boeten altijd koud en somber uit. Zo, dit viel volle beter. Goh, Babs. Hast du al deze schilderijen hier maken? Nee, alles wat je beneden in de galerie hingt, dat is net van mij. Dat is van orenkunstenaars. Ja. Ik maak ze weer orentekeningen. Maar je Bob is mijn atelier, je werkt altijd werkjes. Als het was kerstvel even zien. Oké. Ja? Ja, kom op. Oh, Marieke, die laptop met die net Oh ja. maar. Kom. Nou Marieke, dit is mijn atelier, mijn werkkamer. Hier maak ik al mijn tekeningen. Dit is mijn werktafel. Oh, broekst du zoveel kleuren? Ja, vaak gebruik ik een hele hoop kleuren, alle je verschillende. Maar ik maak ze soms zoals die ik wil eens gewoon met mijn peer. Ja. Al je soorten oranje. Ja, eigenlijk wel. En een beetje geel en bruin. Ja. Oh, maar daarom wie ik hier. Ik wie je voor de wit wat vraag. Oké. Hoeveel kleuren binnen er eens? Hey, dat is een leuke vraag. Maar die is wel moeilijk te beantwoorden. Want misschien er zijn zo'n grote verschillende kleuren. Haast ontelbaar. Maar er binnen drie hele belangrijke kleuren. En dat binnen rood. En geel. En blauw. En dat nemen ze, ik wil de primaire kleuren. En als die met elkaar mengst, dan krijg je weer orenkleuren. Dat kerst wel even beziekje. Oké. Rood en geel wordt oranje.
giel en blauw wordt groen. Blauw en reed wordt peers. Nou, hij is eigenlijk van 3 kleuren, hij zal 6 kleuren maken. Ja. En dan is ik nog peers en oranje en groen. Ja, het lijkt het wel tover hier. Ja. Nou, en die kleuren die ze nou krijg maken heeft, die kist ik weer mengen. En ze kist maar terug in. Ja, dus er zijn er een hele grote kleuren. Misschien wel 10 miljoen. Alleen nog al van één kleur bestaan er zo'n soort verschillende tinten. Tinten? Hoe bedoelst? Nou, Marcien, dit is bijvoorbeeld groen. En het is alle een verschillende kleur, een verschillende tint. Maar we nemen het wel alle groen. Zo is het Marcien. Zo heb ik alle verschillende tinten van groen nodig. Het gas is weer roze als de bjemmen. En als er skaat is het groen weer donkerder. Ja. Hoi Minke. Hey, Marieke, hoi! Wat een mooie kleuren. Het lijkt wel kunstwerk. Ja, mooi ben ze, hè? Tropische vogels, die als deze blauw-gele aira, hebben vaak hele mooie kleuren. Ja, daar valt hij lekker op. Ja, inderdaad. Hier vallen ze wel op, maar in het land waar ze oorspronkelijk komen, vallen ze net op. Ze vliegen heel heeg boven de bjem en dan wordt het blauwe en het gele, ben ze eigenlijk een heel iets stipje in de lucht en dan just ze net neer. En het geldt eigenlijk voor soort vogels. Ze was zo min mogelijk opvallen en daarom hebben heel klare vogels een skutkleur. Skutkleur? Wat is dat? We hebben hier een voorbeeld, 2 vogels, 2 oelensoorten met een perfecte skutkleur. Er zit hier de snieroelen, dat zijn die wieten. En ja, die bruine oelen, dus de oehoe. En nou, die oehoe, dat is eigenlijk voortal, die leeft in het bos. Zit hier op het hoeken en dan zit je in het hokje. Just hem haast net zitten. Dus als hij in het bos geweest en ja, dan wist net dat het beest er zit, of de verwacht is er net, nou, dan valt hij echt net op. Valt hij helemaal voort in het toeken en de bladen. En bij die snieroelen, ja, die valt hier natuurlijk heel erg op. Wat hij normaal leeft, daar laat soort snieën. En vooral die wiefjes, en die zitten op de grond te breden in het nestje. En die zijn ook wat donkerder dan die mansjes trouwens, die wiefjes. En op die grond waar zij zitten, daar laat wat snieën, wat rotsblokken, wat modder, dus het is wat wit en wat bruinig. En daar vallen die beesten net op, just ze net zitten. Dus 2 voorbeelden van perfecte skutkleuren. Hoi Minke, bedankt. Oh, ik word dit koor. Nou, misschien kerst het ik wel. Kerst vaak meer dan stinkst, hè? Nou. Nou, ik ken wel eens een muziekje, even op de ezel. Het is altijd heel belangrijk wat voor kleur het de achtergrond heeft. Dat heeft een heel soort effect. Dat is die is even snel. Ja. Zo, en dan maak je eerst wel eens even een schilderijmaatje op een wietdoek. Teken je maar eens even een mooie bloem. Wat een leuk bloemke, Marieke. Nou, dankjewel. Oh, hartstikke mooi. Nou is het een bloem schilderen. Ja. En is het al echt een schilderij? Nee, net echt. Eigenlijk net, hè? Nee. Schilder je nou, hier is een mooie bloem op. Oké. Zie hoe dat lijkt. Ja. Zo. Nou, die is ik mooi. Ja. Dit is toch wel volle meer een schilderij, vind je niet? Ja. Ja. Het is echt, je hebt alle je bij elkaar. Ja, Maar het is eigenlijk wel. even het verschil zien. Ja. Omdat die achtergrond al blauw is, wordt het volle meer schilderijachtig. Ja. Nou Marieke, nou wist wat door de achtergrond. En dan nou eens even weer wat oors. En meestal nou op dit skinnen doek een tafereeltje schilderen. Dan meestal een weilandmaatje en de loft erbij. En het is mooi waar. Oké. Probeer het maar eens. Ja. Claire, wat Nou. wist je ervan? Ik vind hem hartstikke mooi.
Mooi zeg. Veel lekker, hè? En wist wat ik zo goed van die vind? Hij heeft hem echt helemaal inkleurd. Er zijn ook nergens meer stukjes wit oer. Dat wordt ik een echt schilderij van. Ja. En dan heeft het lang groen maken. En de zinnen geel. En waarom heeft de loft blauw maken? De loft is altijd blauw. Als het goed om die hinnesjes boeten, is de loft helemaal net altijd blauw. Dus ik zal iets een voorbeeld stellen. Ik heb hier een tekening. En wat heeft de loft hier voor kleur? Geel. Ja. En dat heb ik die in, omdat je het gevoel krijgt dat het dan heel mooi waar is boeten. En dat de zinneskind. De kerst vanzelf, als het een schildering is, alles precies zo kleur is als het echt juist boeten. Met gasgreen en de loft, wat voor kleur dan ik maar. Hebben we beneden ik zoen. En dan win ik schilderijtjes die het echt precies lijken op de werkelijkheid. Ja. Maar die reden bijkes en het vaasken. Maar in schilderijen ken eigenlijk alles. Dat is ik zo leuk aan kunst. Kerst bijvoorbeeld ik kiezen voor een hele orenkleur die dit echt helemaal net ken. Moest maar zien. Een groene olifant. Een groene olifant. En toch is het duidelijk een olifant. Ja. En is het eigenlijk een heel leuk plaatsje worden. Schilder je en teken je is kunst, dat is geen kunst. Dat koe ik doet ik draaien, wie het is net het allerleukst. De leukste kunst is worden, fine voor een goeie song. Praten sto mooi worden, nou dan komt het samen jong. Schilder je en teken je, die jou echt wil willen. Leven nog, scroll ik rap, en dan maar lekker chillen. Vet rap, geen nep, een echt rap, jouw bed. Ik scroll rap, no do, scroll sto rap, yo, yo. De beste kunst is schilder je mooi woorden en mooi taal. Kies schilder je mooi woorden en dan kleuren die verhaal. Ik ben gek op woorden, gekke woorden binnen cool. Het is de kunst en schreeuw ze, dat je al wist wat ik bedoel. Schilder je en teken je, die jou echt wil willen. Leven nog, scroll ik rap, en dan maar lekker chillen. Vette rap, geen nep, een echte rap, jouw bed. Ik scroll rap, no do, scroll sto rap, yo, yo. Zwemmen is een keuske en bij voetbal scoor ik net. Liet mij de fancy lezen op de bank, dat is pas vet. Of rust maar mijn pata, zonder paak en beppeta. Paken zoekt verwonderd en us beppe rept voor twa. Schilder je en teken je, die jou echt wil willen. Leven nog, scroll ik rap, en dan maar lekker chillen. Vet rap, geen nep, een echte rap, jouw bed. Ik scroll rap, no do, scroll sto rap, yo, yo. Schilder je en teken je, die jou echt wil willen. Leven nog, scroll ik rap, en dan maar lekker chillen. Vet rap, geen nep, een echte rap, jouw bed. Ik scroll rap, no do, scroll sto rap, yo, yo. En hoe zit het nou met zwart en wit? Ja, dat ben ik hele wichtige kleuren. Ik broek wit natuurlijk om de kleuren wat lichter te maken. En zwart vaak voor het skaat. Want ja, soms valt het skaatkrek op een gezicht. En is die ene kant donkerder dan aan de andere kant. Ja. Kijk, hier ik zie wat het licht wij komt. Van deze kant? Ja, dat klopt. Hier heb ik wat meer wit in zet. Dan wordt het al aardig een mooi kapje. Ja. Maar ik moet er nog wel heel wat aan doen. Hij is nog lang net klaar. Paps.
Ik ga nou voort, ja? Nog veel succes. Hoi, Babs. Nou, jongens en vankers. Babs kreeg ik niet eens zo'n inspiratie. Eens ga ik geen antwoord op je vraag voelen. De wichtigste kleuren zijn blauw, geel en rood. En met die kleuren kun je weer al die rode kleuren maken. Terug te mengen. Misschien wel 10 miljoen. Dan heb ik nog zwart en wit. Maar zwart en wit kun je kleuren lichter of donkerder maken. Of je kunt skaat maken. De foto's en alles wat ik je het leerd heb, staat weer op onze website www.witbelt.nl. Daar ben ik nog bezig om nieuwe speeltjes te maken. Dus houd de site goed in de gaten. Nou, tot de volgende Wittoppen weer. Hoi! Marieke?